Vandaag hebben we in Boekelo een warme, op alle fronten trouwens, warme uitvaart. Nou, je ziet het, gekoelde druifjes en water. Bij momenten in Boekelo zijn we al eerder geweest, maar dan in de winter. Nu is het echt 27 graden. Best een uitdaging om dan ook weer mooie dingen te doen. Mensen goed te verzorgen. Te zorgen dat mensen zich goed voelen. En dat gaan we doen in een avondwaken vanavond. Vanavond een avondwaken met toch ook gedachten aan verzorging voor mensen. Omdat het zo warm is. Dus water en druifjes. De kerk zit waarschijnlijk vol, dus dat betekent toch rond de 200 mensen. En ik neem jullie mee omdat we de kerk, met name Ineke natuurlijk, de kerk weer heel mooi heeft gemaakt. En momenten natuurlijk in Boekelo wel op de kaart gezet gaan worden zo langzamerhand. En hoe mooi is het als je hem dan ook een keer ziet zoals hij ingericht is vlak voor het begin. Het voordeel van een kerk is natuurlijk dat het lekker koel is. Er wordt gewoon kerkelijk voorgegaan. Dus eigenlijk alle rituelen gewoon in momenten. Voormalig natuurlijk de Marcelinuskerk. Avondwaken. Een plechtige viering morgen. En hoe mooi is dat dat in een ruimte kan die ook voor verschillende andere doeleinden gebruikt wordt. Maar hoe welkom is het nog dat je met de familie hier kunt zijn voor een afscheid. En daarvoor gebruik kan maken van de opbaarkamer, zoals ze die hier kennen. Ik loop even met jullie naar het altaar, wat inmiddels klaargezet is. Met van allerlei eigen dingen in de zin van, in de sfeer van de meneer die is overleden. Maar het ritueel van de zevenarmige kaars zie je. Het altaar is ingericht voor de avondwaken. Heel bijzonder is dat in dit gezin er twee familieleden voorgaan in de kerk. Dus dat is bijzonder als je dat in je familie hebt. En hoe eigen heb je het dan als zelfs de invulling van de dienst door familie plaatsvindt. Ik loop even met jullie langs de opbaarkamer, laten we het natuurlijk niet zien. Maar die hebben jullie waarschijnlijk wel eerder gezien rechts van mij. Kijken we even naar de bloemen die er zijn. En, heb je een beetje een indruk van de sfeer zoals de opbaarkamer eruit kan zien. En voor de kenners lopen we door naar links de ingang van Momentum zoals bekend. En rechts hoor je wat collega's in de keuken. Want zoals bekend gaat ons Matthijs het hele verhaal weer keten. En daar is tot slot nog een koffiekamer voor mensen als dat wenselijk is. Daar gaan we zo meteen de familie ontvangen. En dan wordt het weer een bijzonder afscheid in een bijzonder, letterlijk en figuurlijk, warme omgeving. En we gaan er weer iets heel moois van maken. Dankjewel.